Ja, essence of chicken. Oh, nou, dit is de essence of chicken. Met allemaal lekkere kipsmaakstoffen, bouillon. Ik zal even een stukje voorlezen, ter informatie. Brand's essence of chicken is easily to take. It will have a better taste when it's cool or warm. Dat zit hierop. Nou, ik ben benieuwd. Proost. Atte, hè? Echt cultuurproef hier zo, hè? De kip die we net op hadden, die smaakte nog lekkerder. Dat was nog niet te eten. Smaakt het kip? Het smaakt niet naar kip. Wat smaakt het nou? Geef ze iets te drinken. Geef die electrolytes. Nee, ik wil die electrolytes. Nog wel lief van Oh, wat. Niet aan te raden.